Miami, D.C. What's up mensen? Leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe video. Ik ben op de allertofste vakantie ooit en het is zo tof dat ik het gewoon niet in één video kwijt kan. Nou, wat is het dan zo tof van deze vakantie? Ik ben 9 dagen in Portugal, waarvan de eerste 2 dagen in Porto, waar ik nu ben. Dan ga ik met de trein naar Lissabon, daar ben ik ook 2 dagen. En dan heb ik daar een huurauto, dan ga ik 5 dagen rondtoeren in het zuiden. Daar in het zuiden ga ik allemaal toffe dingen doen. Met de drone vliegen en natuur bekijken, kliffen bekijken, zwemmen, lekker eten, skydiven. Het wordt echt fucking vet. Zo, even een waarschuwing tussendoor. Deze video is niet meer chronologisch. Ik heb namelijk de ideeën van de video's een beetje op de schop gegooid. Ik wilde dus eerst één lange vakantievideo maken, maar ik heb toch maar besloten om ze op te knippen in verschillende losse stukken. Nu ben ik 48 uurtjes in Porto. We gaan nu eerst even in de Airbnb kijken, maar dat is dus eigenlijk gisteren gebeurd, omdat de volgorde niet meer klopt. Zo, vandaag komen de eerste Airbnb. Ik zal even een klein tourje geven. Dit is mijn slaapkamer, met een klein bed. Maar dat is allemaal verder prima. Hier in de gang is een spiegel, die voor mij te laag is. Ja, hier is de badkamer, is niet zo bijzonder verder. Maar hier in de woonkamer word je gewoon begroet door 2 katten. Die ene kijkt een beetje zielig. Hey. Miauw. Miauw. En het uitzicht is ook best wel nice hier. Het is een tikkeltje ghetto hier, maar het is wel mooi vanaf de 8e verdieping. Dat was een mini toertje. Ga naar Porto in, avondeten halen en verder de stad ontdekken. Let's go! Nou, ik heb even een stukje gelopen door Porto en het is echt knijter druk hier. Super veel mensen en vrij commercieel ook. Je hebt hier gewoon blauwe tourbussen, gele tourbussen, rode tourbussen, wat je maar kan bedenken. En dan rij je af en aan hier. Goed, ik ga nog steeds op zoek naar wat te eten. Ja, absoluut geen idee wie dat is, maar meerdere mensen staan die foto's te maken en schijnbaar is het belangrijk. Zo, het eten is er. Kost echt helemaal niks. Het is echt 4,50 of zo en die frieten zijn 2 euro. Ik heb de frietjes Frankie. Dat is denk ik een specialiteit van het huis, die ga ik gewoon nemen. Dit is de Boss hotdog. Dit is een hotdog. Er zit kaas op, gebakken uitjes en een ei. De hotdog is echt lekker. Wow. Oké, final review van hotdog tent Frankie. Het was echt super lekker en ik moest serieus maar 13,45 euro betalen. Dat is echt kei goedkoop. Ik heb een hotdog op, frietjes, een toetje en 2,5 liter Heineken. Dus ik zeg, daar moet je naartoe. Zo, goedemorgen. Tijd voor een morning report. Ik heb best wel aardig geslapen eigenlijk. Ik heb echt 9,5 uur geslapen. Ik was echt verrot. Ik ben nog steeds best wel verkouden, zoals je misschien wel kan horen. Maar ja, wel prima geslapen verder. Het was wel grappig. Ik dacht dat ik alleen was. Loop ik die woonkamer binnen, ligt er zo'n gast met zijn schoenen aan en zijn kleren aan op de bank te slapen. Dus schijnbaar was ik niet alleen. Maar ik ben nu helemaal klaar om Porto te ontdekken. Oh shit, shit. Boven 2, fuck de vogels. Kut, kijk al die vogels, hé. Ik moet echt landen hier. Oké, Deugd Air has made it. Fuck ja, we krijgen hem echt hier. Ja, sorry trouwens als ik nog niet helemaal als mezelf klink. Ik ben echt nog super verkouden en de energie is een beetje laag. Dus ja, ik ga mijn best doen om wat tofs van te maken. In ieder geval, eerst even een ontbijtje scoren. Een chillen spot gevonden en ik heb een bagel met tonijn en een zwarte thee genomen. Ik denk, gaan we gezond doen. Dat was echt een lekker ontbijtje. Ik ga nou verder ontdekken. Ik ga nou helemaal die kant op. Daar is schijnbaar een toffe brug met een mooi uitzicht. En vanaf daar zien we het over verder. Super chill parkje beland. En ik heb eigenlijk wel zin in die pastai de nata die ik net gekocht heb. In dat zaakje ook dat ontbijt op heb. Ik weet eigenlijk niet hoe ik dat goed uitspreek. Pastai de nata of pastel de nata. Dat ga ik even uitzoeken. En ik ga dat ding eens even proberen hier.
Oké, hoe spreek je dat uit? Pastei de nata. Pastei de nata. Ja, dat zeg ik dus helemaal fout. Dat is moeilijk. Ik hou het lekker op zijn Nederlands. Pastei de nata. Dat ziet er fucking lekker uit. Dat is van roomgebak. Volgens mij vanillepudding. Die is toch wel zo lekker, hè? Ongelooflijk. Pastei de nata was fucking gruwelijk lekker. En daar ga ik er zeker nog meer van eten terwijl ik hier in Portugal ben. Zo, ik ga vol de strijd aan tegen de verkoudheid. Ik heb frambozen gekocht en een appel. Maar die vrouw begon allemaal Portugees tegen mij te praten en ik snapte er niks van. Ze zei aqua, aqua. Schijnbaar bedoelde ze dat het fruit gewassen moest worden. Had ze het in een zakje gedaan, water erin gedaan en opgespoeld. Dus super lief. Echt een paar uur geleden heb ik gezegd dat ik naar die brug zou gaan, maar ik ben echt zwaar afgedwaald. Ik ben nu in de Gardens of the Crystal Palace. Dat is een mooi park. Nou, de ultieme toeristische attractie. Met de letter Porto op de foto. Dat is toch ongelooflijk. Er staan gewoon serieus mensen in de rij daar om het foto te gaan. Zo, ik heb echt even rust genomen in de schaduw daar in het park. Man, wat was ik aan het zweten. Maar goed, nou ga ik echt naar de brug. Ik zie jullie daar. Nou, ik ben dus bij de brug aangekomen. Alleen ik zit niet helemaal goed, want de brug begint daar boven en niet hier beneden. Ja, inschattingsfoutje, maar goed, moet kunnen. Ik ga even wat eten hier, lekker chill aan het water. Over live muziek gesproken, ik heb vanavond een tafeltje gereserveerd in de Hot 5 Jazz Club. Fuck, er veel zin in. What's up mensen? Zo, ik heb net even de intro van de vlog gefilmd en even een Instagram fotootje gepost. En terwijl ik hier door deze urban jungle loop, ga ik even terug naar de Airbnb, even opfrissen. Ik denk even een snelle hap nemen en dan ga ik naar die jazzclub. Fok er veel zin in. Ik weiger gewoon dat de snelle hap een Mackie gaat worden, dus ik ga op zoek naar iets van een pizza of zo. Zo, ik ben even in het parkje waar het vanochtend allemaal begonnen is. Even praten over die burgertent. Burger Point heette het. Het was echt fucking lekker en weer keihard goedkoop. Ik ging weg, ik moest 8,20 euro betalen. Ik had weer een halve liter bier en een chickenburger, frietjes. En die chickenburger was echt goeie. Er zat een soort van spicy avocado bovenop. Het was echt lekker crispy die chicken. Echt weer een aanrader. Als je in Porto bent, ga daar naartoe. In ieder geval, ik ga nu even opfrissen in de Airbnb die daar is. Ik weet niet of ik het kan zien. En dan ga ik naar de jazzclub. Ik zie jullie daar. Zo, ik ben onderweg naar de jazzclub en ik heb even mijn zoomlens erop gezet, die is iets minder wijd, maar daarmee kan je wel dichtbij de actie komen. En ik heb even een lange broek aangedaan, want A, het kan best wel fris worden s'avonds en B, ik weet niet of ik die jazzclub inkom met een korte broek. Goedemorgen, terwijl ik hier sta te wachten op de Uber om naar het treinstation te gaan, ik dacht ik ga even praten met jullie over gisteravond en over Porto in het algemeen. De jazzclub was heel nice, het was maar 5 euro entree en dan verwacht je eigenlijk niet veel van zo'n band, maar ze konden echt goed spelen vond ik. De Uber was net sneller dan ik dacht, ik ben inmiddels al op het station. Ik wil nog even mijn verhaal afmaken over Porto. In Porto, mijn eerste indruk was dat het best wel toeristisch is en dat is het ook wel. Maar er zijn ook gewoon heel veel mooie, toffe plekken te ontdekken. En als je gewoon van de gewaande paden gaat afwijken, dan kom je hele mooie plekjes tegen. Steegjes, restaurantjes, dat soort dingen. En ook, alles is best wel betaalbaar, moet ik zeggen. Dus ja, voor mij blijft Porto toch wel een aanrader. En dat was het even deze video. Ik ga nu met de trein naar Lissabon en daar gaat het Portugal avontuur weer verder. Voor nu zeg ik bedankt voor het kijken. Vergeet niet te abonneren op mijn YouTube kanaal als je meer wil zien van deze Portugal serie. En ik zie jullie in de volgende video. Later!